Afgelopen zondag was het een groot feest in het woonzorgcentrum Triamant in Velm. De 93-jarige Betty Swerts kroop weer achter de microfoon, net zoals ze dat deed in de jaren 90 op Radio Velm. En vandaag is ze bij ons om daarover te komen vertellen. Dag Betty. Dag juffrouw. Alles goed? Ja. Zeg, ja, jij was een grote radiostem in de jaren 90 op Radio Velm. Hoe is dat gekomen? Ja, ik ging veel plaatjes bestellen voor de zieke mensen. Hè. Ja. En dan was ik nog gaan bestellen dan. En dan zei de baas, Hugo, moeder komt die en uitgeven. Je hebt zoveel tijd. Ja. Ik zeg, dat kan ik toch niet. Maar je kon het wel? Ja. En we zullen eens een proef nemen, zei hij, op een stukje band. Hè. En dat zo gedaan. Hè. Ja. En hij was heel content en direct aangenomen en ik moest uitzenden komen. Ja. En mijn programma, dat was de middagpauze. Middagpauze, Ja. dan kon ik nog rekenen erop. En wat was dat dan? Wat werd er dan gedraaid? Allemaal oude bekende liedjes, hè. Plaatjes. Ja. En dan mochten de mensen vragen of besliste jij dat? De mensen vroegen dat. Maar dan als ze zeiden, draait maar het plaat wat jij wilt, ja, dan deed ik mijn wil. Ja. En van wie ben jij grote fan? Wie draaide jij dan zo eens? Frans Bauer. Frans nu, Bauer? hè. Is het echt? En Jo Valli, Ja. Willy Somers, Luc Steno, die allemaal. Die zongen allemaal schoon Vlaamse liedjes. Maar nu nog eigenlijk, hè? Ja, Want ze nu doen nog altijd goed. Hè? Zeg, en kan je zelf ook zingen? Ben je zelf ook muzikaal? Ik heb dat goed gekund, maar nu begint het toch een beetje moeilijker te worden. Ja. Ik kan zo meezingen. Hè. Ja. Maar je doet het nog wel vaak, zo de plaatjes opzetten in het zorgcentrum, niet? Door bij de radio van Velm. Ja. Toen zong ik het plaat mee. Hè. Is het echt? En dan zei de voorzitter, maar goed, Betty doet toch eens. Maar dat was dan zonder dat de mensen het thuis hoorden? Nee, ik zong mee het plaat. Is het echt? Dan huurde hij dan de achtergrond zo. Dat durf ik hier niet, want dan gaan de mensen niet kijken, denk ik, als ik moet meezingen. Zeg, en als dan de radio in 2004 is de Radio Velm moeten stoppen, Ja, hè? ja, Dat was niet plezant, hè? Nee, toen hebben we allemaal gewend. Is het echt? Ja, we mochten op de tijd van E-plaat mochten al de DJ iets komen zeggen. Ja. En wat heb jij toen gezegd? Weet dat je kan ik niet meer halen, maar ik barstte toch helemaal uit in huilen. Ah ja, want ja, dan was in één keer boefbaaf gedaan. Ja. Ja. En nu, vorige zondag, heb je een comeback gemaakt. Ja. Oh, de mensen, ze kunnen mij niet genoeg feliciteren, maar dat is goed en je hebt dat goed gedaan.